Om een kwartier van Jochen en Justin dringen twee meisjes met bivakmoetsen het huis van het slachtoffer binnen. De 22-jarige man wennet alleenig onder Van Haren zitten in het centrum van Wolvergeer. Maar geweld houden ze hem verst. Hij is op dit moment niet helemaal gezond helaas op dit moment, dus dat is wel vervelend. Hij loopt volgens mij ook met een zuurstoffles, met zuurstof achter een rollator. Dus dat is heel vervelend van die man en dan wordt hij overvallen ook nog. Ja, ongelooflijk. Ze hebben de man geslagen, mishandeld. Ze hebben buit gemaakt, sieraden, geld, een personenauto. Ja, en het is natuurlijk een buitengewoon ernstig overval. De politie heeft nog geen idee waarom de man met zoveel geweld toevallen is. Je wordt er een buurtonderzoek dienen. Er ook eerst Bakker het mogelijk beelden dat de stel een auto op de sjen is. We hebben wel camerabeelden. Ik heb wel een auto voorbij zien komen. Of dat daadwerkelijk die auto is, dat zal onderzoek moeten uitwijzen, denk ik. Maar ja, we hebben wel beelden, dus ze kunnen ze komen ophalen. Ja, want die camera ziet op het dikrechten? Die staat op de weg gericht, ja, klopt. Ja, dus alles wat hier voorbij komt, dat wordt geregistreerd 's avonds. Ja, dat ziet hij. De verwoede bewoner het boeten door een voorbijganger was kogen. Uit de politie een burgernetactie opzetten hier is de auto van het slachtoffer ontroffen op een snel dik bij Jereveen. Een 21-jarige vrouw uit Zaanhuizen in Gereenslaan ziet het achter het stuur. Zij is onhouden. Het zijn in ieder geval twee personen. Ze hadden bivakmutsen op. En dat betekent ook dat het slachtoffer het gezicht van beide personen niet gezien heeft. Dus het kan zijn dat de vrouwelijke verdachte één van de betrokkenen is geweest in de woning. Het kan ook zijn dat er twee anderen zijn geweest. En dat zij een andere rol in deze overval heeft gehad. Maar dat moet het onderzoek uitwijzen. Het 22-jarige slachtoffer is Justin maar is slimme verwoedings naar het ziekenhuis gebracht. Bij wie deed je het nog?